Testcentrum voor getijdencentrale in de Grevelingen staat op losse schroeven. Het is dinsdag 23 juli. Dit is Zeeland Nu. Miljoenen subsidie lijken verloren. Zorgorganisaties willen zij-instromers behouden. En 1,5 meter afstand in het zwembad is best lastig. Dag dames en heren, de toekomst van het testcentrum voor getijdenturbines in de Grevelingendam is zeer onzeker. Per 1 juli zouden de werkzaamheden aan de Vlakese spuisluis klaar moeten zijn. Maar er is geen geld meer voor de werkzaamheden en dus ligt de bouw stil. Eigenlijk moest dit testcentrum voor getijdenturbines al in 2017 operationeel zijn. Maar door allerlei tegenslagen werd het jaar na jaar uitgesteld. Het bedrijf BT Projects gelooft nog steeds dat in de Vlakese spuisluis een centrum komt waar turbines getest worden en stroom opwekken. Met de insteek dat het testcentrum een unieke ontwikkelplek voor duurzame energie voor Nederland en de regio in het bijzonder zou worden, werden miljoenen aan subsidies binnengehaald uit Europa, Nederland en Zeeland. De provincie stak tot nu toe 3,7 miljoen in het project. In april dit jaar werd duidelijk dat BT Projects nog 9 miljoen euro tekort kwam. Sindsdien ligt het terrein er verlaten bij en doet de spuisluis niet wat hij moet doen, tot frustratie van Rijkswaterstaat. De pijn voor Rijkswaterstaat zit in het gedeelte hier achter mij. Daar zou namelijk water moeten vloeien van het Grevelingenmeer naar de Oosterschelde. En dat gebeurt nu al lang niet. De waterkwaliteit van het Grevelingenmeer wordt er dus niet beter op. En dat was juist waarom Rijkswaterstaat de sluis aanpakte een aantal jaren geleden. Yes! Nou. De afspraak die met BT Projects is gemaakt is dat de werkzaamheden op 1 juli klaar moeten zijn. Zoals het terrein er nu bij ligt, gaat dat niet lukken. Rijkswaterstaat, nog BT Projects, nog de provincie willen een reactie op camera geven. Financieel gezien ligt hier dus een zwaar dilemma. Want wanneer er doorgewerkt wordt, wie gaat dat dan betalen? De ondernemer BT Projects heeft het geld niet en zoekt eigenlijk naar een kleinere fase waarin het water in ieder geval kan stromen van de Oosterschelde naar het Grevelingenmeer. En wat doet de provincie? Zij hebben aan een aantal miljoenen subsidiegeld in het project gestopt. Worden dat nog meer miljoenen of wordt dit als verlies gezien? Voor Rijkswaterstaat is één ding wel heel duidelijk. Als hier op 1 juli niet het werk klaar is, dan is het einde vergunning. Dow wil met Shell gaan samenwerken om de CO2-uitstoot te verminderen. Het gaat om technologie voor ethyleenstoomkrakers waar stoffen in kleinere moleculen worden opgesplitst. Nu draaien die op fossiele brandstoffen, maar die zouden plaats moeten maken voor groenere, duurzame elektriciteit. In Terneuzen, Amsterdam en in Texas zijn teams nu bezig om deze krakers te verduurzamen. Zowel Dow als Shell zullen in het jaar 2050 CO2-neutraal moeten werken, zoals in het klimaatakkoord staat. Statenlid Martin Bos van Forum voor Democratie stapt uit de ledenraad van zorgverzekeraar CZ. Directe aanleiding is een tweet van Bos waarin hij de partijtop van GroenLinks vergeleek met mensen met het Down-syndroom. Na een commotie bood Bos excuses aan, maar CZ nam toen al afstand van het statenlid dat volgens de zorgverzekeraar op social media al meerdere keren in de fout was gegaan. Nu stelt CZ dat de politieke activiteiten van Bos niet passen bij zijn rol als lid van de ledenraad. Julius Bliek keert vanaf volgend seizoen terug bij FC Dordrecht. Dat speelt in de keukenkampioen-divisie. De 26-jarige voetballer uit Burghaamstede vertrok begin dit jaar naar het Georgische FC Sabotalo. Maar kwam daar geen minuut aan spelen toe. Zeker niet nadat de competitie door corona stilviel. En ook werd zijn salaris deels niet betaald. Met behulp van de Nederlandse Spelersvakbond heeft Bliek zijn Georgische contract laten ontbinden. En vandaag tekende hij dus weer een 1-jarig contract bij zijn oude club FC Dordrecht. Meer dan 100 vrijwilligers hebben de afgelopen maanden bijgesprongen in de zorg op speciale corona-afdelingen. Het gaat om Zeeuwen die wel een zorgachtergrond hadden, maar uiteindelijk een ander beroep hebben gekozen. Dat ze nog studeren of ze bijvoorbeeld ook gepensioneerd kunnen zijn. Ze pakken inmiddels een oude leven weer op nu die corona-afdelingen sluiten. Betrokken organisaties die kijken nu samen hoe ze verder moeten bij een mogelijke tweede golf van coronapatiënten in de provincie. Ik ben Elke Lindhout en ik kom hier van Arnhem-Uiden.
Ik zit bij de vrijwillige brandweer ook van Arnhem-Muiden. En recent heb ik dus 2 maanden op een COVID-afdeling gewerkt van Zorggroep Ter Wil in Goes. Elke is een van die ruim 100 Zeeuwen die de afgelopen maanden de zorg versterkt heeft. De brandweervrouw heeft een zorgdiploma en ruime ervaring in de thuiszorg. Ze meldde zich aan in maart toen er een dringende oproep kwam voor extra handen aan het bed. Na een kort kennismakingsgesprek kon ze meteen aan de slag op de speciale corona-afdeling in Goes, die toen nog in opbouw was. Er moest echt nog heel veel geregeld worden en ingericht worden. Nou, we hadden net alle materialen, de PBM's hadden we op een boord gelegd. En toen kwam dus de eerste cliënt al binnen. Dus het was in het begin echt zoeken, bellen, vragen. En dat maakte het ook wel heel bijzonder. Elke stopte enkele jaren terug in de zorg, onder meer vanwege de werkdruk. Ze kon niet meer de kwaliteit van zorg verlenen die ze wilde. Ze koos voor de vrijwillige brandweer, een andere vorm van hulp verlenen. En controleert nu voor de veiligheidsregio zuurstofapparaten. Door de oproep en een werkgever die wilde meewerken, stond ze weer aan het bed. Ik zeg wel eens een zorghart, voor altijd een zorghart, maar dan komt er gewoon iets in je boven. Dat COVID, dat raakt zo al op de achtergrond. Je hebt een mens voor je die hulp nodig heeft, die jouw hulp nodig heeft. En dat, je denkt er dan, althans ik niet, ik denk er dan helemaal niet meer over na wat of die cliënt mankeert. Of het nou een griep, een longontsteking of COVID-19 is. Daar denk je helemaal niet meer bij na. Je handelt gewoon, je helpt. Nu het wat rustiger is in de zorg voor coronapatiënten, is Elke weer aan de slag bij de veiligheidsregio. Via Zorg uit Goes is de organisatie die bemiddelt tussen mensen als Elke en de personeelsvraag van zorgorganisaties. Ze zijn trots op iedere match, maar er zijn ook zorgen. Het wordt namelijk steeds lastiger om goede mensen te vinden. Merkten we dus de laatste weken al met oproepen die we nog kregen. Dan zie je dat mensen toch terugkeren naar hun eigen functie. Dat het moeilijker wordt om die matches te maken. Dus we moeten goed kijken of we de database kunnen vullen. En het is natuurlijk ook zo, als er weer een uitbraak is en de lockdown wordt weer verstrengd. Hoe zit het dan met die mensen en met hun beschikbaarheid? Dus het is echt constant maatwerk leveren en met alle partijen blijven praten en kijken waar we oplossingen kunnen vinden. Mocht er een tweede golf komen, staat Elke in ieder geval weer klaar. Ja, absoluut. Dan ging ik er gelijk weer volop in. Ja, in crisistijd komen er gewoon hele mooie dingen naar boven. Als er weer een golf zou komen, dan pakken we het met z'n allen zo weer op. En voor het andere nieuws over corona en ook ander nieuws in Zeeland aangeschoven Stefan Dane. Ja, lekker weer. Dus ik denk zomaar dat veel Zeeuwen de komende tijd op het strand liggen. Of naar het zwembad gaan. 1,5 meter afstand houden op het strand, dat gaat nog wel, denk ik. Maar in het zwembad is het toch wel een ding. Looplijnen, vooraf reserveren en oplettend personeel moeten bij zwembad Stellenplas bij Heinkesand voor zorgen dat de komende hete dagen coronaproof verlopen. De kinderen tot 12 jaar die mogen gewoon met elkaar in contact komen. Het is net de groep vanaf 13 jaar, die moeten die 1,5 meter bewaken. Maar met 350 personen moet dat eigenlijk makkelijk gaan. Want dat is het maximaal toegestane aantal bezoekers voor dit zwembad in coronatijd. Hoe druk het de komende dagen wordt, is moeilijk te voorspellen. Ik hoop dat we uitverkocht raken. Want normaal met zo'n mooie dag moet je makkelijk 1000 bezoekers halen. We mogen er nu 350, dus dat zou toch eigenlijk moeten lukken. Een echte plons. Ja, Stefan, de kanon van de Nederlandse geschiedenis. Hè? Afgelopen dagen toch behoorlijk wat discussie. Staatsman als Willem Drees eruit. Iemand als Sarah Burgerhardt er weer in. Ja, Sarah Burgerhardt, de hoofdpersoon uit de roman van schrijfsters Betje Wolf uit Vlissingen en Aagje Teken. Haar naam staat zelfs bovenaan op de fontein op het Bellamiepark in Vlissingen. Maar weten de Vlissingers wel wie zij is? Dat zegt mij even niks, hoor. Ik dacht aan een vrij geëmancipeerde vrouw. Niet direct zo hand aan vrouwtje. Geen idee. Volgens mij is het een schrijfster, maar ik weet het niet. Ik ben er niet zeker van. Nee. Ik weet het niet helemaal zeker. Ik weet het ook niet. Een schrijver zeker, schrijfster. Maar vertel jij het eens? Het is het hoofdpersonage uit een van de boeken van Betje Wolf. Waar hier het plein naar vernoemd is. Zegt u dat iets? Ja. Nee, dat zegt me helemaal niks. Nee. Ik heb ook nog nieuws uit Zierikzee en ik denk dat alle voetbalsupporters daar wel blij van worden. Feyenoord-supporter Lorenzo Weijers uit Zierikzee die is verrast met een seizoenskaart voor Feyenoord. Feyenoord-spelers Bart Nieuwkoop uit Tolen en George Johnston die stonden hoogstpersoonlijk bij hem aan de deur met maar liefst 2 seizoenkaarten. 1 voor hemzelf en 1 voor zijn vader. En het is een opsteker, want hij heeft lymfeklierkanker. Kijk even mee naar dit filmpje van Feyenoord TV. Hey, goeiedag. Goeiedag. We zijn voor jou speciaal gekomen. Top, leuk. We hebben vernomen dat je een lastig jaar achter de rug hebt. En wilden even bij je langskomen om te kijken hoe het nu met je gaat. Goed? Ja, goed. Ja. Mooi zo.
dat er 2 Feyenoord-spelers voor de deur stonden. Dat vond ik echt super tof. Eigenlijk een hele verrassing. Ik had het niet verwacht. We hebben vernomen dat je vader een hele grote steun is geweest het afgelopen jaar. Hij is binnen, dus... nou, hang er maar bij, superleuk. Ja? Hey. Ja, bij deze willen we jullie seizoenskaarten aanbieden om naar de Kuip te komen en ons vanuit vakje S super. te supporten. Leuk. Voor mij ook één? Ja, tuurlijk. Oh, ik dacht voor Nee, allebei. Oh, echt joh? Ja. Nou, hartstikke bedankt man, ja. Ah, ontroerend, toch? Absoluut, ja. Dit nieuws en meer vind je op omroepzeeland.nl. Stefan, dankjewel. Een prachtige dag vandaag met veel zon, maar ook met wat lichte hoge bewolking. Maar toch werd het op veel plaatsen al 25 graden. Zoals hier in Vlissingen op het strand, 1,5 meter afstand. De komende dagen is het heel zonnig met maximumtemperaturen tussen de 28 en 31 graden. En zometeen onze serie weer Zeeuws Meisje. En dan kan jij er een heel klein stukje mee naar voren nemen, Arjen. Je stapt op een gegeven moment een halve meter naar achteren. Dan heb ik er al. Dan ben jij buiten beeld. Ja. Dat dus zometeen gevolgd door het uitgebreidere zonnige weerbericht van Jules Gernaert. Nog een hele fijne avond.